ago, Maar 20 jaar geleden I have a vision when I found Jesus Christ. had ik een visie toen ik Jezus I Christus have had a gevonden. vision. Ik had een visie. Even that time, I don't have any money. Zelfs toen had ik helemaal geen enkele geld. I'm broke that time. Ik was helemaal blut. But I have vision. Maar ik had een visie. Let me tell you this, all my brothers and En laat sisters. me je het vertellen, broers en zussen. Even though you don't have money, Ook al heb je geen if geld. you have vision, Als je een visie if you hebt. have vision, Als je een visie if hebt. you can see your future, Als je je toekomst kan you will zien. do great things. Dan zul je geweldige dingen doen. Hallelujah. Halleluja. You have to see. Je moet zien. That's why, as I said before, if you can see invisible, you can do impossible. Daarom zei ik het eerder. Als je het onzichtbare kan zien, kan je het onmogelijke doen. 20 years ago, En 20 jaar I geleden was broke. I don't have money. was ik blut. Ik had geen geld. But God gave me vision. Maar God gaf mij een visie. That vision was En die visie was celebrities sing, rockers and rappers and movie stars artiesten en rappers en businessmen filmsterren will en come to know zakenmannen Jesus Jezus Christ. Christus zouden leren kennen. Not only that now, Niet alleen, not only celebrities now, niet alleen de beroemdheden van nu, governors, maar ook de gouverneurs, mayors. burgemeesters. I've invited by vice presidents and mayor Ik ben uitgenodigd door vicepresidenten, burgemeesters. recently financial minister minister van Financiën invite me to go and pray for nodigde her. mij uit om voor haar te bidden. Why? Waarom? Because of Jesus. Vanwege Jezus. If you are a believer, Als jij een gelovige bent, nothing is impossible. is niets onmogelijk. Let me encourage you. Laat me je bemoedigen. 20 years ago, 20 jaar geleden I have nothing. had ik niets. Now, Nu I have everything. heb ik alles. 25 years ago, 25 jaar geleden nobody likes me. vond niemand mij leuk. Like that time I'm a single. Toen was ik een I'm not alleenstaande. married yet. Now I'm right accent now. Wow, I'm happy now. 25 years ago I was single. 25 jaar geleden was ik alleenstaand single. I approached some girl. En ik benaderde een They meisje. don't like me. En ze vonden mij niet leuk. Because I'm broke. You know, Want nobody ik was likes echt me. heel Of course. blut. But after I found Jesus, Maar dat ik Jezus vond, I chased one girl, ging ik achter één meisje aan. which is my wife now. Die nu mijn vrouw is. She's so beautiful. No, ze is she's zo still beautiful mooi. right now. Could En you ze is come here? steeds Could you heel come erg here, mooi. Kom please? hier. Please. That time I go near her En ik ging naar haar toe. and I said, "Do you love me? Ik zeg, hou je van mij? Are you crazy?" She Ben said, je gek, zegt zij. "Are you crazy?" Ben jij gek? I said, "I want to marry you." Ik zeg, ik wil met je trouwen. So I want to marry you. Yeah. You know the song. I said, I want to marry you. Ik zeg, ik wil met je trouwen. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. She didn't even smile, and En ze lachte niet eens. she didn't even think even a second. Ze dacht ineens een seconde over na. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. And I went back home. En ik ging weer terug naar huis. I was crying before God. En ik huilde voor de Heer. Lord, she saw my appearance, but inside I'm a son of God. En Heer, ze zag hoe ik eruit zag, maar van binnen ben ik een zoon van God. I'm a child of Ik God. ben een kind van God. Lord, open her eyes Heer, open haar ogen. to see real things inside of Om de me. echte dingen in mij te zien. And after 1 month, En na 1 maand she gave me presents. gaf She's ze the mij one. een cadeautje. Hallelujah. Halleluja. She's the one who started it. I'm not. She started. En zij is toen begonnen. Ik was niet begonnen. She was. She said, David, Ze zei, I just David, want to give you some presents ik wil je een cadeautje on my geven. birthday. Op mijn verjaardag. I was shocked. Oh, En ik was helemaal in shock. Papa, you did it again. Papa, u heeft het weer gedaan. You did it again. Hij heeft het weer gedaan. Yeah, he did. Dat He is echt touched zo. her life. Hij heeft haar leven aangeraakt. That day I know that
She will be my wife. Die dag wist ik, zij wordt mijn vrouw. She will be my wife. Zij wordt mijn vrouw. Now we got 3 children. Nu hebben we 3 kinderen. You know, that time I was so black, and now a little bit white. Now I'm okay. En in die tijd was ik zo donker. I'm inside donkerder white. Nu ben ik best licht. Outside brown, Ik yeah. ben aan de binnenkant wit en aan de buitenkant bruin. My wife, she's so white that time. En mijn vrouw was toen zo Now blank. she's a little bit brown because of me, you know, nu is ze after wat marriage, you know. bruiner door Mixed mij. blood, you know. Weet je wel, het bloed is vermengd. But anyway, you see, I can see. Maar ik kon echt zien She will be my wife one day. I can dat zij see. op een dag mijn vrouw zou worden. That's why I dare to speak to her. En daarom durfde ik met haar te spreken. Not like European girl, Burmese girl. Niet als Europese mensen. They're Meisjes so uit quick Burma. to slap, you Ze zijn heel know. snel om Once they get mad, klap pow! te geven als ze boos zijn. Not only one hand, sometimes, you know. Niet alleen één hand, soms 2 handen. But I saw it. I saw it. One day she will be my wife, so I dare to speak to her. Vrouw zou worden, dus ik durfde met haar te spreken. After 1 month, you know, God touched her life, and then, En na 1 maand oh raakte God haar my leven aan. goodness. En toen was het, oh. Now she loves me very much. Wherever I go, Nu wherever houdt ze I van go, me. I said, "Sometime, baby, Heel veel waar ik ook heen ga. you're so tired now, so leave home and you know, stay home and take a rest." She said, "No, I will go with you." En soms zeg ik, schat, je bent zo You see, moe, she blijf loved me maar very much. Now you thuis. see? Ze zei, nee, ik ga met jou mee. Maar ze houdt heel veel van mij, zie je? How wonderful! Hoe geweldig How is dat? wonderful is that? Hoe geweldig That's is why dat? you have to see. Daarom moet je zien. 20 years ago, I saw a lot of people. Maar 20 jaar geleden zag ik heel Many veel people will come to know Jesus Christ through our ministry. Heel veel mensen Jezus Christus That time I zouden didn't leren kennen even door have a onze bediening. ministry, En ik had toen nog but niet I eens een saw bediening. my Maar ik ministry is zag big. dat mijn bediening heel groot zou worden. But it's happening right now. En het gebeurt op dit moment.